De carnavalsvereniging in Snits ziet er maar bot mee in de magen. Vlinier is er voor het eerst in de skiernis net met confetti-sketten bij de optocht. De nieuwe gemeente Zuidwest-Friesland wil een riante vergoeding hebben voor het oprijden van de papiersnippers in Drabbelterp. Nou, we hebben gezegd, als wij kosten krijgen, en dan praten we dan over die 14.000 euro, dan houden we ermee op. Dat kunnen wij als vereniging niet ophoesten. Zo'n optocht kost ons al een dikke 6.000 euro. We hebben vorig jaar heel veel commentaar gehad langs de kant van de weg dat we niet schoten met het confetti-kanon. Carnaval zonder confetti-kanon is als een taart zonder slagremmen, vinden de oeletoeters. De discussie rond de laatste man heeg op. Met tussenkomst van gewoon ondernemers is er nou te ger met de gemeente een oplossing voor. Er is wel een lichte beperking gesteld bij bepaalde steden in de stad waar net zitten wordt, maar bij alle de activiteiten binnen en waar de soort mensen staan, daar wordt uiteraard volop zitten. De opromkosten binnen van tafel. En mensen die het probleem hebben met de papiersnippers, die kunnen op sneun 1 maart beter net naar Snits komen. Want er leidt 400 kilo confetti-kleer voor de optocht. En ik geniet alleen al als ik het al zie en dat zo'n optocht hier in de stad loopt. Er komen de meeste knop aan. Ik bedoel, maar, dus het brengt heel veel gezelligheid en toch in een stillere periode, februari. Het is een prachtige dag, mooi soort mensen. En waar rommelt de confetti weer op? 1 bui regen en de confetti is weg.